live op deze zender, want het is tijd voor de Corny Collins Show. Ik ga morgen auditie doen voor een show op tv. Oh, tv, joh. Gaat je hem laat? Ik vind het gewoon ontzettend stom dat we niet allemaal samen kunnen dansen. Amber, heeft iemand jou aangeraakt? Als het even wat minder gaat, dan wordt het leuker als je vaak je zaakjes scheurt op de maat. Wat ik aan heb? Nou, een paar sloffen, een schort en natuurlijk mijn steunkousies. Want de aarde draait maar door en door. Integratie is de bom. Oh, wie had dat kunnen denken dat de vrucht uit mijn lendenen nog eens een keer een geliefd tv-icoon zou worden?